Nou, rekening met de leeftijd, hè? In de boeken stille opdracht. Het is niet bij te benen dit. Nee, dat is dat. Hoi. Ja, lachen. Hey! Zijn we voor ons geloofd? Goed, we sluiten anders af. Ja, dat was er gisteravond ook nog zeker. Ik was lekker 10 uur wat. Hier, als kijk naar Ga je mee? Hoi, hoi. Hetzelfde dat je zegt, ik heb gewoon iets gehoord wat tijdens